Vorig jaar hebben we de start van ons bedrijf, hè, dat we het opstarten zo'n, zeg maar. Ja, nu hebben we het afscheid, hè, ben we niet verder. Als het hier aan, dan moeten we eigenlijk afscheid nemen, zeg maar. En dat is gewoon jammer. Dat is gewoon, dat ben ik, dat doet me woord. Takamir komt er mogelijk een vuurwerkverbod. RTV NOF gaat bij Verkeer.nl om uit te zien hoe daartje dat verbod ongesjoen wordt. Zei ik bij Henk Land. Dit zijn zaak in Droegeham vriendelijk begonnen is. We hebben echt heel goed verkocht voor het hier. En we zijn door dit hier gewoon weg. He, voor de laatste keer zo het nooit hier. Ik vind het heel jammer. Ik bedoel, het weer doel om het op te zetten even met die jongens. En dat mijn beide zwanen het daarna gewoon oornemen. Dat ik eigenlijk gewoon hoe aankomen. Zodat ze er een leuke buffertje aan hakken zeg maar, de komende tijd. Maar ja, nou maakt het aan dat meer. Dat houdt op. Een andere verkeerper uit de regio is Berend Wiersma van Hudde Griep. Hij zegt het verbod al een tal jaren onkomen. Denk je dat je over 4 jaar nog heel iets vuurwerk verkeep? Ja, dat is de vraag. Dat weet ik net. Nee. Ik zelf had zijn al 4 jaar is het gebeurd. Nou, het was heel in meer onknipt. Eerst mochten de Romeinse kaarsen net meer en het knalwerk net meer. En zo staat gewoon is het. Ik denk, het kan wel eens binnen 4 jaar gebeurd zijn. En dat blijkt dus exact. Voor een van de grootste verkeerpunten van Friesland, hier in Marren, zou een verbod grote gevolgen hebben. Dan ben ik meer dan 20% van mijn ieromzet mis ik. Terwijl Vlijentier investeert in een nieuwe bunker. Nou, dat heeft €1000 kost. En wij hadden geïnvesteerd omdat de plannen wie met het kabinet van de komende 10 jaar verhoort er niks. Dus ik zei, dan waren wij nog wel een nieuwe bunker te bouwen. Maar kleren, die hadden hier zien en als dat echt er ook is, dan kan ik volgend jaar overrekken. De meesten die zeggen natuurlijk al, ja, van ja, best wordt hier mooi begonnen. Hè, en hoe moet er over hem ophouden. En dat is zo jammer. En dat vinden de meesten ook al heel jammer. Ja, nu gaat er weer iets uit het water bij. Hè. We hadden hier al net een prutter mee. En dan moet dit aan ik nog wel voor het laatste. Ja, wat komt er dan in het water? Hè? De traditie die je heen gehouden hadden. Krijg ze met Sinterklaas en alle tradities worden een beetje de nek omdraaid, vind ik. Nevens al deze verkeerders zullen landelijk vuurwerkverbod niet veroordelen aan de oerlijst. Ik denk dat het volle meer illegale vuurwerk worden te helpen. Al het illegale vuurwerk wat je had, dat is eigenlijk de oerlijst, denk ik. Want ik bedoel, je komt hij en zoontje mooi bij mij. En die keep je wat vuurwerk en die ging mooi op de straat staan, die staat het al. En daar had geen hulpverlener last van, daar had net één last van. En die hele dikke knallen, daar had meesten wel last van. Ja, dat is al illegaal. En dat, ik denk dat het illegaal is, de nek, omdat mij de ruilkoopers natuurlijk in de steden, die de hulpverleners aanvallen en bekogelen met zwaar vuurwerk. Nou, het is gewoon te belachelijk verworden. En wat ze gooit op het verbod moet komen, omdat de hulpverleners beschermen en al. Maar wat er gebeurt met illegaal vuurwerk, en dat is al voorbij. En dat wordt alleen maar erger. Hè? De Justert en de Jestert op een Nijzek, er worden cobra's en nitraten besteld. En dit hele hier terug. Ik denk nooit dat ze het handhaven kunnen, echt niet. Ik bedoel, nou is het heel leren al wat er in de voetbalstadions gebeurt en de boeten. Maar ruilen hoeveel vuurwerk er gegooid wordt. Ja, dat haast nou ik en dat haast ik. Ik geloof net dat ze dat verhelpen kunnen. En dat sowieso net met die paar meesten wat ze de grenscontroles mee uitvoeren willen. Dus ik denk gewoon dat dat gewoon, nee, je kan het niet handhaven. Ik denk dat het nog volle groter wordt. We hebben nu 800 vuurwerkbunkers in Nederland, 800 winkeliers. Dat worden er straks 2 miljoen. Want iedereen die bewaart vuurwerk thuis. En iedereen bestelt straks cobra's op internet, dat weet ik wat al hier. En dat leidt aas nergens op een zolderkamer. Of er uiteindelijk echt een verbod komt, is nevens de verkeerders nog maar botte vraag. Nou, als je de media die roept en raast overal van het verbod is er en het is het laatste hier. Maar als die even goed in verdiept en de zus in Den Haag en de Jest in Den Haag en wij krijgen informatie uit de branche, het is nogal in het roem. Bepaalde punten, wie bijvoorbeeld de handhaving moet volle beter wezen en de compensatieregeling moet goed wezen. Het moet mogelijk wezen voor iedere buurtvereniging om show te gaan kennen, zeg maar. Nou, dat blijkt al heel lastig te wezen. Dus voordat het al jaren is, ik weet net, we hebben net een kabinet, dus zeg het maar. Dus je vertrouwt erop dat we volgend jaar nog gewoon vuurwerk, keepje en aanstekken kennen? Wij gaan er lichtelijk wel een beetje vanuit, ja.